This is an emergency warning. A national incident is in progress. California girls are attacking the Netherlands. Forces of a Koninklijke Marechaussee have surrounded California girls in the center of Rotterdam. Aquatic California girls have attacked boats in Amsterdam. It is possible that television broadcasts may cease. Switch to your local radio station for more information. Alerts and updates will also be issued via NL Alert. The swarm is attacking the Parliament building. The status of the overheight is unknown. There has been no communication from the palace. The swarm is being attacked by local security forces with little success. Airports and transport links are now closed. Stay in place, stay in shelter and be prepared to defend yourself. Ensure you are in your shelter or downstairs in a locked room. Dit is een noodgevaarwaarschuwing. De nationaal incident is lopend. De meisjes van Californië vallen Nederland aan. Krachten van de Koninklijke Marechaussee hebben California Girls omringd in het centrum van Rotterdam. Aquatic California Girls hebben boten aangevallen in Amsterdam. Het is mogelijk dat televisieuitzendingen stoppen. Schakel naar uw lokale radiozender voor meer informatie. Waarschuwingen en updates worden ook uitgegeven via NL Alert. De zwerm valt het parlementsgebouw aan. De status van de overheid is onbekend. Er is geen communicatie van het paleis geweest. De zwerm wordt met weinig succes aangevallen door lokale veiligheidsgroepen. Luchthavens en vervoersverbindingen zijn nu gesloten. Blijf op zijn plaats, blijf in de schuilplaats en wees voorbereid om jezelf te verdedigen. Zorg ervoor dat je in je schuilplaats. Blijf in de schuilplaats en wees voorbereid om jezelf te verdedigen. Zorg ervoor dat je in je schuilplaats bent of beneden in een afgesloten ruimte. Stand by for the national anthem. Stand by voor het volkslied. Wilhelmus van ons allen ben ik van Duitse bloed. Den vaderland getrouwe blijf ik tot in den dood. Een prins van Oranje ben ik vrij onverveerd. Den koning van Spanje heb ik altijd geëerd. In Godes vrees te leven heb ik altijd betracht. Daarom ben ik verdreven, om land om luid gebracht. Maar God zal mij regeren als een goed instrument, dat ik zal wederkeren in mijn regiment. Leidt u mijn onderzaten, die oprecht zijt van aard. God zal u niet verlaten, al zijt gij nu bezwaard. Die vroom begeert te leven, bidt God nacht en de dag, dat Hij mij kracht wil geven, dat ik u helpen mag. Mijn schild en de betrouwen zijt gij, o God, mijn Heer. Op u zult ik bouwen, verlaat mij nimmer meer. Dat ik toch vroom mag blijven, uw dienaar allen stond. Die tirannie verdrijven, die mij mijn hart doorbond. Oorlof mijn arme schapen, die zijt in grote nood.
Uw herder zal niet slapen, al zijt gij nu verstrooid. Tot God wilt u begeven, zijn heilzaam woord neemt aan. Als vrome christen leven, zal hier haast zijn gedaan.